jeu, natuurlijk om te beginnen. Dat is er een basse trompet. Er is een trio. Het trio van deze cyclus. Let op de bas. Het wordt gezegd dat Johann Sebastian Bach, die een kopie had van het boek van Raison, Johann Sebastian Bach zou het thema van de Passacaglia hebben ontleend aan de bas van dit trio, wat ik zo dadelijk voor u ga spelen. Bas de trompet is dan, en dan is er een grand jeu, ook weer met verschillende terrassen. Thank you.
Wel apart, hè? Dit was de Tremblant Fort in het laatste Grand Jeu, de sterke tremulant. En daarvan zegt Don Bedos dat je die niet moet gebruiken. Er zijn sommige organisten die denken dat het een versiering is van hun spel. Dus Don Bedos is daar heel fel over. Dat komt omdat iedereen dat deed. In al die livres d'orgue staat namelijk dat je bij de Grand Jeu moet je de Tremblant voorttrekken. En dus Don Bedos hield er niet van en die schrijft het ook op, maar het was in zijn tijd gebruikt. Het is een effect dat wij alleen maar hier kunnen horen. En het is, ik doe dat eigenlijk nooit hoor, bij een oratie of zo. Ik wil de mensen best een keer laten schrikken, maar dit is soms. Het is ook een manier misschien geweest om ontstemmingen in de tongwerken voor te zijn. Als je die tremulant erbij hebt, dan maakt een kleine ontstemming niet zoveel uit. Ik ga straks de couperin ga ik doen zonder tremulant voor. En dan hoor je een heel ander soort van grand jeu. De volgende stukjes van couperin, die zult u allemaal kennen. Het is de cromorne die langskomt. Het is de cornet. Het is weer een trio, maar een trio à trois claviers. En het duo. En het duo zal ik zo spelen dat ik daar rechts de cornet van Tressier heb. En links dat grand jeu de tierce. Dus die 16 voets tersenregistratie.